Welkom bij Kikker TV. We zijn er een week tussenuit geweest, maar we zijn weer terug met een hoop nieuwe items. We beginnen eerst even met een preview van de Bondavond die we volgende week te zien krijgen. From the outside, clouds have taken all the light. I have no control. It seems my thoughts wander all of the time when I try to live life without you. De time-out. We vroegen aan de jongeren waarom ze heel vaak naar de time-out komen. De time-out is het scholierencentrum naast het swingcollege. Time-out. Welkom bij Kikker TV. Wij van Kikker TV zitten in de time-out en die zien hier vaak jongeren rondlopen. Dus we gaan eens even een kijkje nemen wat ze eigenlijk van de time-out vinden. Kunt u vertellen wie u bent en wat uw functie is bij de time-out? Ja hoor, ik ben Karin Koers. Ik ben jeugd- en jongerenwerker. En ik doe de coördinatie ook van het scholierencentrum. Oké, en hoe lang doet u dat al? Ik werk nu al 9 jaar hier. In november zal het scholierencentrum 9 jaar bestaan. Oké, leuk. En waarom is de time-out zo belangrijk in Oostburg? Het is een buitenschoolse jongerenopvang. En wat we vooral proberen is de persoonlijke ontwikkeling van jongeren te stimuleren. En dat ze ook een beetje gaan participeren in de samenleving op dit moment. En hoe ziet u de time-out in 5 jaar ongeveer? Ja, dat de jongeren nog meer betrokken zijn bij het scholierencentrum. Eigenlijk zelf hier de diensten zullen gaan doen. Dus andere jongeren aanspreken op hun gedrag en spelletjes met elkaar gaan doen. Dat is eigenlijk de bedoeling waar we naartoe willen. Oké, dank u wel. Alsjeblieft. Wat vinden jullie van de time-out? Ja, het is leuk. Ja, het is wel gezellig. Maar je vrienden te zetten dus ook. En vinden jullie de time-out van belang in Oostburg? Ja, zeker na school. Een sketje vroeg uit de baan. Heb je geen zin om misschien naar huis te gaan. Kan je hier doen. En anders hangt iedereen toch maar op straat. En in de winter is dat te koud. Komen jullie hier vaak? Ja, bijna elke dag. Meestal na school gewoon. En waarom? Omdat er anders toch niks te doen is. En wat denken jullie dat de time-out over 5 jaar nog zal zijn? Niks. Ja, dat is groot hoop hier. Nee, ik denk ze gaan time-out weghalen over een paar jaar. Dus jullie vinden niet dat time-out van belang is in Oostburg? Ja, dat sowieso wel, tuurlijk wel. Anders mensen gaan
hier zo op straat domme dingen doen. Zoals jullie gehoord hebben is de time-out echt van belang in Oostberg. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Deze keer zijn we voor het eerst naar België geweest om daar carnaval te vieren. Welkom bij Kikker TV. Vandaag sta ik in Knokkenheist waar uitbundig carnaval gevierd wordt. Zoals je ziet is hier achter mij de stoet gaande en wij gaan een kijkje nemen. Wat vinden jullie van de stoet? Heel schoon. Echt een goede ambiance. Ja. Echt top. Oké, heb je nog een wagen die je het mooiste vindt? Daar kan ik nog niet over spreken, want de stoet is nog niet gedaan. Nee, dus. Ja, dat is nog niet gedaan. Hoe voelt het nou om in zo'n stoet mee te doen? Wat dat voelt, dat is van de zaterdag is dat al kribbels. Oké. En u heeft het vaker gedaan dan? Hoe zei je dat? Wat zei je? U heeft het vaker gedaan? Ja, ongelooflijk goed. Ongelooflijk goed, hè. Ja. Kost het veel voorbereiding? De voorbereiding is al redelijk. Hoe lang heeft u het gedaan over voorbereiding? Ja, dat is te zien, hè. Bij ons doet dat ongeveer van een maand voordien, maar anders valt dat wel mee. Oké, dank u wel. Een carnaval zonder geweld is een geweldig carnaval. Want hier heb je Thierry. Thierry.
Dit was het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Wij van Kik TV vroegen ons ook af hoe je een mens kan veranderen in een hond. Hallo, welkom bij Kikker TV. Zoals iedereen weet is het carnaval. En wij gaan laten zien hoe je dit gezicht verandert in... Wij gaan laten zien hoe je een hondengezicht op een mensengezicht tekent. Hiervoor heb je nodig foundation, zwarte eyeliner, roze, schmink, wit potlood. Dit kan je allemaal bij de HEMA kopen. Anne gaat nu laten zien hoe het moet. In dit gezicht. Of we daar nou zo blij mee moeten zijn, weet ik eigenlijk ook niet. Misschien is het toch niet zo'n goed idee om deze tutorial te volgen. Maar we hebben het in ieder geval geprobeerd. Tot de volgende keer. In de Belfort in Sluis was een congres over accijnsverhogingen. Allerlei politieke partijen en ondernemers kwamen bij elkaar om hierover te praten. Kikker TV was erbij. In de Belfort in Sluis is een congres over de accijnsverhoging. Want de verschillen tussen België en Nederland zijn groter geworden. Veel politici en ondernemers komen bij elkaar om hierover te praten. We zijn hier vandaag omdat er een congres is over de accijnzen, de problematiek tussen België en Nederland. En dat heeft te maken met accijns op brandstof en op alcohol. Wordt dat dan verhoogd of zo? Nou, de verschillen tussen Nederland en België zijn groter geworden. En dat betekent dat hier is verhoogd en in België is het gelijk gebleven. Dus dan zitten ze nogal met de grens hier zo dat ze vlak bij elkaar zitten? Ja, dat is dan een probleem. Je hebt natuurlijk altijd verschillende prijzen als je bij de grens zit. Dat is eigenlijk altijd al zo geweest. Maar nu is het verschil wel heel erg groot. En dat is de reden waarom ondernemers hier, niet alleen overigens vanuit Zeeuws-Vlaanderen, maar ook vanuit Brabant en Limburg, en eigenlijk de hele grensstreek in Nederland hier zijn vandaag, om daarover met elkaar te praten. En waarom bent u er hier speciaal? Nou, ik heet de mensen hier welkom. Het is natuurlijk een politiek georganiseerd congres, maar ik vind het heel bijzonder dat het hier in Sluis is, in ons mooie Belfort. Dus vandaar dat ik hier zo meteen de mensen welkom ga heten.
En hoe ging het vandaag? Ik denk dat het een heel goed congres was. Je hebt een beetje kunnen proeven, jullie hebben zelf meegefilmd wat er is gebeurd. Je ziet dat de discussie niet bestaat uit puur onvrede, maar je ziet dat de discussie vooral bestaat uit dat wat het Rijk nu wil, dat het eigenlijk anders moet in zo'n lokale streek als Zeeuws-Vlaanderen. Vindt u dat u deze keer in de Belfort was? In het Belfort is het volgens mij een goede bijeenkomst geweest. Ik denk dat het precies de goede plek is geweest. Want dit Belfort is eigenlijk gebouwd om handel te drijven. En je hebt dus gezien dat de ondernemers die handel drijven, die discussie hebben gevoerd. En daar is het ook ooit voor in het leven geroepen. Nee, de mensen die hier naartoe zijn gekomen, dat zijn vooral de mensen die aan de grensstreek ondernemen. Vanaf Groningen tot Limburg en van Limburg tot en met Zeeland. En die ondernemers die hebben dus aangegeven dat de accijnsmaatregelen die hun treffen desastreus zijn voor een bedrijfsvoering. En vandaar hebben die zich verenigd en gezegd dat kan niet, dat moet niet. Dat hebben ze verwoord in een petitie en die petitie wordt morgen aangeboden aan onze staatssecretaris de heer Wiebes. Het congres is voorbij. De politie en ondernemers hebben goede gesprekken gehad. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Het is het 10-jarig bestaan van het kinderkanjefeest in Brest. Dus KikkerTV was erbij. We zijn vandaag bij het kinderkanjefeest. Het gaat een groot spektakel worden. In de voorjaarsvakantie en in de herfstvakantie organiseren we dit al 10 jaar lang. Dus ja, we doen het heel graag en we hopen dat er veel kinderen komen. En dit jaar zijn we niet teleurgesteld. Oké, en dit jaar bestaan jullie 10 jaar. Wordt er ook nog wat extra aandacht aan besteed? Ja, we hebben daar inderdaad een feestelijk programma van gemaakt. En dat bestond eruit dat we een buikspreker, de goochelaar uitgenodigd hadden, Ben van Akker. En we hebben voor alle kinderen pannenkoeken gebakken. Dus na het afloop kregen alle kinderen pannenkoeken. Dat is smullen. En doet de organisatie al lang? Ja, vanaf het begin. Dus 10 jaar geleden zijn we ermee begonnen. En samen met Aniek van Hanegem en Annemiek Pieters doe ik dat al 10 jaar. En we hebben heel veel medewerkers, zoals jullie wel gezien hebben. Want eigenlijk iedereen van de kerk heeft een rolletje. De een doet de koffie en de ander die ruimt op. Maar iedereen doet mee. En sinds het begin veel veranderd waarschijnlijk? Ja, dat klopt. Ja, je groeit erin. We hebben dingen aangeschaft zodat het allemaal wat professioneler en wat makkelijker werkt. Want in het begin waren we er veel langer mee bezig. Terwijl we nu al een vooraf programma hebben van hoe we het allemaal een beetje gaan organiseren. Dus ja, dat werkt natuurlijk allemaal makkelijker. We hebben een nieuw podium aangeschaft en zo wat makkelijker in te klappen is. Eerst leenden we dat. En ja, het gaat eigenlijk heel goed. We doen het met heel veel plezier. Ik zal even uitleggen hoe je daar bloemen op gooit. Moment, ik zal even. Even stilzetten en ik uitleg zien hoe je daar bloemen op gooit. Nou, maar ik mag die rode breinaald even vasthouden. Dan moet ik toch even zien wat neem die kwalijk. De blauwe breinaald vasthouden. En dan kunnen we nu eventjes gaan gooien. Je bent op het podium geweest, hè? Ja. Vond je dat leuk? Ja. En wat mocht je daar zo doen? Gewoon helpen en zo. Helpen en zo. En is het een leuke goochelaar? Ja, wel grappig. Hoe heet jij? Amy. En vind je het leuk hier zo? Ja. Ben je ook op het podium geweest? Ja. Vond je dat leuk? Ja. En vind je het ook een leuke goochelaar? Ja, wel grappig. Ik doe deze shows met evangelieboodschap erin. Daar ben ik ook mee begonnen. Ik doe ook andere shows zonder evangelie. Maar dit vind ik eigenlijk wel het leukste om te doen. Oké, en de kinderen, wat vinden die ervan? Nou, gezien de reactie van de kinderen, ik denk dat ze enorm van genoten hebben. Het is nog niet afgelopen, we gaan nog verder. Zeg nu maar heel netjes dag jongens en dag meisjes. Als jij zegt dag jongens en meisjes, zeggen zij allemaal dag tegen. Kunnen ze dat? Ja, natuurlijk. Oké, ga je gang. Ga je gang. Gezellig. Ja, het is heel gezellig. Ja.
En, Wel vaker. Oh, doe je het wel vaker? En hoe lang sta je al op het toneel? Oh, sinds mijn geboorte. Hoe lang is dat geleden? Ruim 20 jaar. Ruim 20 jaar? Goh man, ben je al zo oud? Dat zou je niet zeggen, hè? Nee. Ik word niet ouder, jij wel. Oké, zo is het alweer goed. En jullie zijn altijd samen op het toneel? Ja, we zijn altijd samen. Ik ben ook wel eens alleen op toneel zonder hem. Het is wel kaal, hè? Ja, dat is heel kaal. Vind je dat dan niet eens, hè? Ja, ik vind het eigenlijk wel eens. Dan mis ik jou wel. En heb jij nooit aan gedacht, Daryl, om solo te gaan? Jawel, wel aan gedacht. Ah, heb je daaraan gedacht? En heb je het al geprobeerd? Jawel. Ah, en welke rol speelde je toen in het spel? Standbeeld. Standbeeld. Ja, veel verder komen we niet, Daryl. Nee, want hij kan niet zonder mij, hè? Dat is jammer. Gezellig, ja. Maar het is gedaan. Dit was Kikker TV. Tot volgende week. Oh, ik heb het gezegd. Ja, je hebt het gezegd. Je bent jong, je houdt van vissen en je wil als Brescianer een beetje geld verdienen. Dan kan je het beste gewoon vis verkopen via internet, vindt deze meneer. Jamie Dubois, de Boer zeggen ze in Brescies. Ja. Je begint vis te verkopen via internet. Hoe kom je in godsnaam op het idee? Nou, dat is eigenlijk vrij simpel. Buiten Zeeland is het best wel lastig om aan verse vis te geraken. En vooral ook met een mooie prijs eraan, want het is vrij duur, diep in Holland. En ja goed, dus ik heb zitten denken van kijk, mijn vader is vishandelaar, al 50 jaar. En ik ben er zelf in opgegroeid. Dus ik was aan het denken van hoe kan ik nou zorgen dat vis uit Bresjes overal toegankelijk is in Nederland. Ondernemer van Bresjes die het gat in de markt ontdekt heeft? Ja, waarschijnlijk wel. Ik bedoel, voor de oudere generatie misschien nog niet zo direct, maar vooral voor de nieuwe generatie die ook van vis houdt. Die tegenwoordig werkt, man en vrouw. En die hebben meestal niet tijd om naar de markt te gaan of naar de viswinkel. Dus kunnen ze het online bestellen en bij hun thuis bezorgen, op hun werk, s'avonds laten bezorgen op PostNL of bij een postkantoor laten bezorgen en dan kunnen ze het s'avonds ophalen. Dat vis en dat via de post, dat is toch niet vers? Nou, we hebben dagelijks aanvoer van verse vis en we verpakken het zodanig dat het goed gewaarborgd blijft, de kwaliteit. Het verse woord, zeg maar. Hoe doe je dat dan? Nou, we verpakken het vacuüm. Tenminste, eerst kan de klant online bestellen. Ze kunnen een schoonmaakwijze kiezen hoe ze het liefst thuis willen ontvangen. Zodat ze er zo vrij weinig werk aan hebben. Zoals bijvoorbeeld dat het vel eraf moet of de kop moet er verwijderd van worden. En dat doen wij dan. Daarna wordt het vacuüm verpakt, zodat het lucht en bacteriën niet meer in de vis zitten. En zo vers bij de klant aankomen en gelijk eventueel kunnen consumeren of invriezen. Min 20 graden en dan verpakt en dan gaat het naar het postkantoor, komt het de andere dag aan en wat is de temperatuur dan? Ja, bij de dag van aankomst zit het circa 4 graden boven nul. En dat mag ook van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit? Ja, nou, de koelkasttemperatuur is bij de gemiddelde consumenten rond de 7 graden. Nou, wanneer het, bij ons is het bij aankomst circa 4 graden, dus dat is ruim voldoende. Ik heb begrepen dat je nu een jaartje bezig bent en je ook al succes hebt gehad. Waar is de vis al naartoe gegaan? Naar verschillende provincies. Dan spreek ik over Friesland, Groningen, Noord-Brabant, Noord-Holland. Ja, voor overal in Nederland, om het zo te zeggen. En altijd op tijd? Altijd op tijd. Behalve die ene keer? Behalve die ene keer met de kerstdagen. Jamie, verzend je elke hoeveelheid en hoe zit het met de verzendkosten eigenlijk? Nou, we hebben geen minimale afname. Je kan eigenlijk gewoon van 2 visjes eigenlijk al bestellen. Het is niet slim, want de verzendkosten tot 10 kilo zijn €6,75 en tussen de 10 en de 30 kilo wordt het €12,40. Dus onze vis is zodanig vers. Neem gerust iets meer
en vries het in, kan geen enkel kwaad. Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we in de Jumbo in Breskens. Deze bestaat ondertussen weer bijna een jaar. En wij gaan eens kijken wat er nou precies leuk is om in de Jumbo te werken. De Jumbo bestaat ondertussen alweer een tijdje. Sinds wanneer was het ook weer dat het verbouwd werd? Het is iets meer dan een jaar geleden dat we verbouwd zijn eigenlijk. En wat zijn de grootste veranderingen tot nu toe, van C1000 naar Jumbo toe? Nou, sowieso deze winkel hebben we enorm uitgebreid. Er zit veel meer assortiment in de winkel. En de formule is natuurlijk ook totaal anders dan de C1000 formule. Wat bedoel je daarmee? We zijn veel meer gericht op klanten. De klanten helpen, service geven aan de mensen. En waar C1000 de medewerkers vooral bezig waren met hun afdeling en vullen, moeten we nu echt de klanten te woord staan, helpen, zorgen dat de klanten super tevreden naar buiten gaan. Heb je daar nog een extra training voor gekregen? Ja, elke medewerker heeft een 7 zekerheden training doorlopen bij Jumbo. En dat helpt ze met de klant tevreden stellen en de mensen die hier komen dubbel zo tevreden naar buiten te laten gaan als bij C1000. Mijn functie is vakkenvuller en zorgen voor de restjes. De restjes, dat zijn restanten die op dat moment niet in het vak kunnen. Die gaan weer terug naar het magazijn en dan haal ik ze later in de week er weer uit en dan wordt er weer aangevuld. Waarom vakkenvuller? Ja, ik heb heel veel verschillende soorten baantjes gehad en ben hier toch eigenlijk weer teruggekomen. Omdat ik het heel leuk vind om te doen. Wat is er leuk aan? Wat moet je precies allemaal doen? Ja, je zorgt dat de vakken er netjes uitzien. Je vult producten aan en je bent veel bezig en je moet tot een bepaalde tijd moet je gewoon alles af hebben. Dus het is doorwerken. Hoe lang werk je hier al? Ik werk hier 24 jaar. Zo. Kan je eigenlijk al zeggen dat je een beetje bij het meubilair hoort? Ja, ik geloof dat de baas die had het al over de fossielen dus. Oei. Ik ben assistent van de versmanager van aardappelen, groente en fruit en van brood. En hoe ben je er precies bij gekomen om dit baantje te gaan doen? Ik werkte al in de supermarkt in IJsdijk en ik kreeg de kans om hier te komen en het leek me wel een leuke uitdaging. Waarom ben je precies bakker geworden bij de Jumbo? Ja, ik zocht natuurlijk werk en ik zag hier advertenties staan, onder andere broodafdeling en dat trok me eigenlijk heel erg aan. Ik vind het eigenlijk wel heel erg leuk. Het is heel afwisselend. Dus, wat is je functie hier precies? Ik ben afdelingsassistent. Dus onder andere dus zorg dragen voor het afbakken van de broodjes, de organisatie van de afdeling. Jullie bakken het allemaal zelf ook af? Ja, bijna alles.
Ik werk bij de vleeswaren bij de Jumbo omdat het een hele afwisselende baan is. En je veel van je eigen drinken kwijt kan, zeg maar. Het is heel leuk. Het is heel divers. Je verkoopt heel veel verschillende dingen. Je hebt er natuurlijk veel werk aan, maar dat geeft voldoening ook voor de klanten. En de reacties van de mensen zijn ontzettend leuk. Ik heb het naar mijn zin, dat is het voornaamste. Waarom werkt u bij de slager in de Jumbo? Nou, ik heb ervoor gekozen om in de slagerij te gaan omdat het in ons bloed zit, in de familie. Ik bedoel, mijn opa en oma en vader hebben allebei een slagerij gehad. En ik heb gewoon besloten het ook te doen. Want ik wil weten of ik het ook kan en of het gewoon daadwerkelijk uit de familie komt. En ik ga daarvoor ook naar school in Goes. En tot nu toe bevalt het me heel erg hier zo. Het is leuk werk. Ik heb hier genoeg te doen. En ik wil hier gewoon later mijn werk van maken. Daarom ben ik hier zo. Ik ben hier afdelingshoofd van de balie en de kassa's en de bloemenafdeling. En wat houdt dat precies allemaal in? Dat ik de cashiers aanstuur, dat ik bestellingen plaats, dat ik roosters maak voor de cashiers. Dat soort dingen. Het is gewoon heel leuk afwisselend werk, absoluut niet saai. En heel veel klantencontact, wat ik leuk vind. Leuke collega's onder elkaar, wat of de sfeer leuk maakt. Ja, dat doe ik toch vaak hier. Ja, dat is gewoon zo. We hebben best wel een heel vast team wat hier een aantal jaren werkt. En ja, dat is gewoon super. Waarom shoppen jullie bij de Jumbo? Omdat er heel veel artikelen zijn, omdat het door de band heel goedkoop is. Ik shop bij de Jumbo omdat het goedkoop is en heel veel keus. Warum kaufen Sie beim Jumbo ein? Ich finde es sehr schön, gut, übersichtlich. Also wir kaufen immer hier ein. Waarom shop jij bij de Jumbo? Omdat mijn vader het ook doet. Ja, de mensen zijn vriendelijk, dus het is plezant om hier te shoppen. Het is gezellig en goedkoop. Natuurtalentje. Gaat toch al? Dus €250 en 25 cent alsjeblieft. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Awesome.